De energievraag en in het bijzonder de warmtevraag van heel wat bestaande publieke gebouwen is nog erg groot. Als eigenaar heb je dan de keuze tussen twee valabele, betaalbare opties die je idealitair combineert. Dat is één, het reduceren van die warmtevraag door in te zetten op bijkomende isolatie. En twee, door het vervangen van een bestaande inefficiënte warmtegenerator door een nieuw efficiënt warmtetoestel. En het aanbod aan nieuwe efficiënte verwarmingstoestellen is op aardgas net bijzonder groot, met als referentie de condenserende gasketel, die dan ook nog eens makkelijk kan gecombineerd worden met een warmtepomp, al dan niet op gas, en of zonnepanelen. De CO2-impact van bestaande publieke gebouwen kan ook eenvoudigweg verminderd worden. Zo zal er bij het gebruik van aardgas ruim 25% minder CO2 uitgestoten worden dan bij het gebruik van stookolie. Daarboven zal gas de komende jaren ook nog sterk vergroend worden als energiebron door in te gaan zetten op biomethaan en waterstof. Les autorités locales jouent un rôle important dans la politique environnementale et climatique de la Belgique. Plus de 400 villes et communes ont déjà signé le contrat du bourgmestre et se sont engagées à réduire fortement les émissions de CO2. C'est le cas notamment de la ville de Malines qui a élaboré un plan climatique 2030 pour atteindre les objectifs. Onze klimaat gaat veranderen en we moeten kijken hoe we de volgende jaren onze stad voorbereiden op die klimaatverandering. Het is een rode draad geworden door heel onze organisatie. Dus al onze projecten moeten afgetoetst worden op: is er hernieuwbare energie, zijn we duurzaam bezig, op welke manier dragen we bij om onze CO2-voet te reduceren. La nouvelle bibliothèque Uitpredickeren, qui a été installée dans un complexe monastique rénové, est un exemple des actions que la ville entreprend pour rendre son patrimoine moins énergivore. Het is natuurlijk niet eenvoudig om met een monument als Predikerenklooster aan de slag te gaan. En toch hebben we gezegd, we gaan hier echt wel inzetten op isoleren waar het kan, op nieuwe technologieën, nieuwe technieken, die er echt voor zorgen dat we waar het kan hernieuwbare energie kunnen inzetten. We hebben inderdaad wel een hogere investering gedaan, maar dat allemaal omdat we weten dat we op die manier minder energie nodig hebben en dat bespaart ook jaarlijks en recurrent op onze rekening. Pour le chauffage du bâtiment, le choix s'est porté sur la combinaison de la géothermie et d'une pompe à chaleur au gaz. Hier zijn 3 geothermische gasabsorptiewarmtepompen geplaatst. De gaswarmtepompen worden hier gebruikt voor enerzijds de verwarming van de vloerverwarming, maar wordt ook voor de iets hogere temperaturen gebruikt voor verwarming door middel van de luchtgroepen via het ventilatiesysteem. En een eigenschap van een gaswarmtepomp is dat je eenvoudig ook die hogere watertemperaturen kan maken. Daarbij komt natuurlijk dat we gas gaan gebruiken, gas als een primaire energie, die dan ook economisch zeer voordelig is voor dit soort gebouwen. La combinaison de sources d'énergie renouvelables avec des techniques efficientes comme la pompe à chaleur au gaz offre un potentiel important pour la rénovation de bâtiments. We zien dat de technieken die op dit ogenblik geplaatst staan in de meeste gebouwen, zowel publiek, toch ook heel vaak in privégebouwen, al eerder oudere technieken zijn, waar dat absoluut heel nog wat energie te besparen is. Technieken zoals warmtepompen zullen er absoluut belangrijk zijn om die energiebesparingen toch wel te gaan realiseren. Een gaswarmtepomp die inzetbaar is in die bestaande gebouwen, kan er een heel belangrijke rol in gaan spelen. Lors de la rénovation de Uitpredickeren, les nouvelles techniques s'inscrivaient non seulement dans la vision de durabilité de la ville, mais aussi dans le concept architectural. Le bâtiment est en usage depuis l'été 2019 et les premiers résultats sont positifs. Het is momenteel nog iets te vroeg om het echt te kunnen evalueren. We hebben eigenlijk 1,5 à 2 jaar nodig om een duidelijke en goede evaluatie te maken. Wat we wel nu al weten, het grote voordeel is dat we met het gaspompensysteem dat we niet enkel kunnen verwarmen, maar dat we ook passief kunnen gaan koelen. En dat merken we ook in het gebruik ervan.